Ik maak op dit moment is gewoon een grote opluchting en heb ik eigenlijk het gevoel dat het goed moet komen. Ja. Sonderland begint de dag vol goede moed. Hij mag starten op zijn favoriete tasstijl, Bregen en Rek. Als de familie Sonderland een plak voen had op de tribune, giet Epke los op de Bregen. Een prima oefening en hij is de beste op dat moment. Maar dan het Rek. Het taststel dit Sonderland een topscore nedig had als basis voor de rest van de meerkamp. Maar het giet mis. Hij maakt het zijn oefening wel af, maar het kost het hem haast 2 punten. Een dikke domper. Ik weet niet wat het wie. Ik heb het in de voorbereiding net gehad, maar ik wie gewoon net sterk genoeg. Ja, ik ken er meer reden wijzen. Tuurlijk ken het stukjes zenuwen wijzen, want dan wist ik van daar moest de punten pakken. Het is dan wel een favoriet taststel, maar de druk wordt wel heger. Misschien is dat het. De Nederlandse concurrent Jeffrey Wammers docht het wel goed op Rek. En ook op vlier is hij beter als Sonderland. Het liet aan een zwargelijke blik bij broer Herre op de tribune. Jeffrey Wammers there from the Netherlands. Hij zit nog wat achter op Jeffrey, dus die onderlinge strijd heeft hij wat nadeel. Dus nou goed, ik ben heel blij. Ik kan er van alles gebeuren natuurlijk. En het belangrijkste is gewoon dat hij die ijs had internationaal. Die eerst is een plak bij de beste Sontje en dat kan nog altijd, want op Voltige is Sonderland Wammers Bigleaks 4 de baas. Oké! Dik 2 punten maakt hij goed en dus kan Herre weer wat meer ontspannen. Hij scoort hier wel een tijdje aardig een tijdje tik, dus papieren zijn weer goed. Op ringen is Sonderland ik sterker. En dan laan het Wammers bij de sprong op de kont. En het is duidelijk, Sonderland is de beste Nederlander. Daar kan geen discussie over wezen. Maar uiteindelijk gaat het er dus ik om dat hij bij de beste Sontje eindigt. En dat wordt letter op een jong pas duidelijk. Maar de grootste zwargen, die binnen voort. Dat is natuurlijk wel positief. Omdat Jeffrey natuurlijk net een slechte meerkamper is. En dat zei heel veel als het hem verbloest. Dan zal er nog volle meerkampers dat toch ik achter meer scoren bloeien en is het op Sontje nog steeds reëel. Dus kan het oortellen beginnen. Nog zo'n 200 dagen om te spelen. En als er geen gekke zaken barren, is Epke Sonderland gewoon van de partij.